Ik ben fucking pissed. Ik heb hier gewoon... Ik ben hier gaan zitten. Om 12 uur. Ik heb 2 uur gewacht op de PlayStation. En wat zie ik? Knak. Fucking knak. En 1 lauwe game. Oké. 1 lauwe game. Waar dit nou? 1 lauwe game. Daar bleef het bij. De rest, fucking care. En ik kan Facebooken op mijn PlayStation. Like het op Facebook. En ik kan mijn tijden delen. Ik kan het delen. En weet je, de PlayStation, hè? Weet je wat erin zit? Een PC-CPU. Hey. Godverdomme. Het wordt een PC. Het wordt zo'n kast. Godverdomme. Fuck jullie. Oké. Het is nu donderdag 21 februari 2013. Het is 2:30 s'nachts. En zojuist hebben wij de PlayStation 2013 conference gezien. Waarbij de PlayStation 4 officieel werd aangekondigd. Ja, en voor mij was dit eigenlijk het helemaal niet waard. Want er werd niks geshowd van de PlayStation 4 zelf. Alleen een setje games waarvan er maar eentje echt indrukwekkend was en PlayStation 4 waardig, zover wij weten. Ja. De rest, aantal kenden we al en wat we hadden gezien was niet veel beter dan wat we al eerder hadden gezien. Dus ja. Maar laten we beginnen met de titel zelf, want het was toch wel een beetje een soort... Ja, een beetje raden van gaan ze dat ding nou echt PlayStation 4 noemen of gaan ze cool doen en het de nieuwe PlayStation noemen of dat soort bullshit. Nee, het wordt gewoon PlayStation 4. Maar dat applaus wat erbij kwam uit de zaal van die persconferentie, dat was echt PlayStation 4. Ja. Mensen kerden er niet op. Het was zo van PlayStation 4. Yay! Dit wisten we allemaal al. Dit kert ons niet. Laat het ding zien. Hebben ze niet gedaan. Nee, dat ding werd niet getoond. De console zelf, hoe ziet dat ding eruit? Geen fucking flauw idee. Wat we wel hebben gezien is de controller. Die eerder eigenlijk al was uitgelegd, een prototype ervan. En ik moet zeggen, dat ding is best wel cool. Hij zag er vet uit. Ja, het is gewoon de DualShock zoals we hem kennen van de PS3, PS2, PS1. Maar dan met een touchpadje in het midden. Wat ze daar exact mee gaan doen, hebben ze ook nog niet gelijk laten zien. Gelijk iets wat ik heel jammer vond. Ik had graag iets willen zien over dat touchpad. Wat kan ik ermee? Ja. Wat doe ik ermee? Wat heeft het voor nut? En ook, er zit een blauw lampje aan de top van de controller. En die wordt dus, die is dus verbonden met een soort Kinect sensor bar. Zijn eerste gedachte was inderdaad dus Kinect Wii, PlayStation. Ja, de Wii inderdaad. En ook daar had ik zoiets van, wat kan je er nou eigenlijk mee? Wat heeft het voor nut met de games? Ook dat werd niet getoond in de games die getoond werden. Het design is redelijk hetzelfde dus als die DualShock. Wel wat aanpassingen eraan. Je ziet bijvoorbeeld dat die D-pad, die pijltjestoetsen, die zijn aangepast. Die zien er wat anders uit. De schouderknoppen zien er heel wat anders uit. Hij is iets flatter. Hij is ook wat breder door het touchpad. En er zit een headphone jack in, wat op zich wel handig is voor headsets of inderdaad gewoon... Ja, dat was ook inderdaad de reden die ze erbij gaven om de communicatie wat directer te maken. Ja, ik kan me ook wel herinneren, je had Bluetooth-functies en daar werd ik niet helemaal warm of koud van door een setje om te doen. En dit, ja, ik hoop dat het werkt met microfoons of headsets die ik al heb. Dat ik gewoon aansluit, ja, klaar. Dat, het zal wel niet, maar het zal wel fijn zijn. Dat wordt de geldklopperij van Sony. Ja, en een knop waar ze maar al te graag mee wilden opscheppen was een nieuwe knop op de PlayStation 4 controller. De share-button, de deelknop. En... daarmee is eigenlijk meteen een heel aspect van PlayStation 4 wat het moet gaan worden en wat het allemaal moet gaan doen. Sony wil dat je sociaal wordt. Ja, je moet gaan delen. Je moet alles delen. Als je achter een console gaat zitten, is het nodig. Je gaat even weg van wat je aan het doen bent. Je speelt een spel, niks anders om je heen. Als je achter een computer zit, heb je social media. Je kan alles open laten staan. En nu is het gewoon, je speelt je game. Oh, doe mee met mijn race. Nee, ik zit mijn eigen level te spelen. Oh, kijk mijn snelste tijd. Verbeter hem alsjeblieft. Nee, ik... Oh, help. Ik kan niet door dit level heen komen. Ja. Kun jij me helpen? Dan kan je niet gamen. Rot op. Fuck. Weet je, dat delen slaat gewoon nergens op. Ja, ik vind het... Oké, ik vind het leuk om te zien een keertje hoe ver hij is maar in de game. Het wordt te veel
in your face van, ja. Wees sociaal, bitch. Deel alles op Facebook. Deel op Facebook. Dat is meer marketing voor ons. Fuck you. Ben je niet sociaal, dus ga ook niet moeite doen om Facebook te integreren. Doe ik wel thuis op mijn computer. Dat doe ik niet op mijn PlayStation. Weet je wat het is? Het hele social gebeuren is leuk. Zeg maar dat je dingen kan delen, dat je highscores kan delen. Dat is allemaal leuk. Wat ik het vetste vind, is dat je nu met die shareknop live kan streamen. Je gameplay footage kan je dus live streamen op PlayStation Network. Als je dus je vrienden hebt toegevoegd, die kunnen dan met jou meekijken. En terwijl je streamt, kan er ook een chatbox bij en de hele flikkerse bende. Je kan dat uploaden naar Ustream, niet naar YouTube. Kostte veel geld. Dankjewel Google. Dus dat is allemaal wel vet. Maar het wordt te veel in onze face gedouwd. Ja, maar toch van dat streamen, ik wil daar iets meer van zien voordat ik erin vertrouw. En nu, ik ben al bang dat ik straks als ik online kom en ik heb een aantal vrienden, al zijn het geen echte vrienden van, maar gewoon die ik ooit in een game heb gezien, dat ik duizenden foto's en duizenden filmpjes ga tegenkomen van hetzelfde spel met dezelfde headshot of hetzelfde level of dezelfde problemen. Call of Duty Nightfall krijg je weer. Helemaal krankjoren voor dat. Ik kom je online en dan zien we 20 e-mails in PlayStation Network van fucking headshots. Oh, like my headshot. Het is allemaal wel leuk en aardig, altijd online en dat willen streamen, maar je moet wel constant geconnect zijn. En het grootste probleem is, voor mij dan ook althans, trekt mijn internetverbinding dit wel? Want het is allemaal wel leuk, oh, met één druk op de knop kan je iets streamen en sharen en chatten en al die flikkers binnen tegelijk. Maar hallo, we hebben meer apparaten in ons huis die geconnect zijn met het internet. We hebben fucking tablets, waar Sony ook heel erg op zit te hameren. Want ja, je kan je PS4 connecten met je tablet en dan kan je ook allemaal bullshit op doen. Dus, weet je, kunnen onze internetverbindingen dit wel aan? En ja, niet iedereen heeft natuurlijk glasvezel. Dus ja, de mensen met een wat dunnere lijn voor het internet, figuurlijk gesproken, sponsor hem. Ja, die druk enkel op die shareknop en een hele netwerk stort in. Ja. En ja, dan ik probeer naar een fucking stream te kijken, een hele fucking netwerk stort in. Bijvoorbeeld. Maar er zitten ook echt lame features in. Echt domme dingen. Zoals wat je dus kan doen als je niet verder komt in een spel, kan een andere speler, iemand die een friendlist of iemand die toestemming vraagt, om je game over te nemen. Als in, ik hou je handje vast. We gaan samen door de... Fuck off! Dat is fucking gay! Echt. Fucking bullshit. Weet je? Je kan best iemand een keer bellen van... Ik vond Nintendo al slecht. Weet je, met hun Mario game van... Oh, je komt hier niet uit. Je kan Luigi inzetten om zijn level voor jou uit te spelen. Dat is al slecht. Maar je hebt fucking Google. Je hebt fucking strategy guides. Fuck off. Of bel gewoon iemand op. Gewoon simpel. Hey, hoe deed je dat? Maar om iemand anders jouw game te laten spelen, waarom koop je het dan? Oh. Echt. Oh. En dan aan het einde delen en dan zegt dat jij het hebt gedaan. Het enige wat enigszins wel leuk is van al dit connecten en dat gedoe is dat stel je hebt een PS Vita, dan kan je dus de PS4 games die op je console zijn, kan je dan naar je PS Vita laten streamen, zodat je dan door je huis rond kan lopen en je PS4 games op je handheld kan spelen. Ja, dit lijkt ontzettend erg op de Wii U, waarbij je de console game naar je tablet kan brengen en zo ook kan spelen. Maar één ding, de Wii U heeft zijn tablet al inbegrepen, de PS Vita zou je nog extra bij moeten kopen. En ja, aangezien de PS Vita op zichzelf een waardeloos apparaat is. De persconferentie aan zich zat qua tempo niet echt goed in elkaar. Nogmaals, ze hadden heel erg veel met... Oh, je kan dingen met elkaar delen en je kan scores met elkaar delen. En oh mijn god. En natuurlijk heel veel PR-gebabbel van PlayStation is vet. PlayStation is cool en jullie hebben PlayStation gemaakt. Wij maken de PlayStation. Jullie maken de PlayStation. De game en blablabla, PR-gebabbel. Dat was best wel saai. En toen kwamen eindelijk, lieten ze games zien. Ik had zoiets van na een uur van, hè. Inderdaad, krijg je fucking van een uur om iets te zien. En wij moesten ook smeken van, laat het zien. Ja, laat iets zien. Laat iets zien. Dus, de PlayStation 4 is aangekondigd. En wat is de allereerste game die je te zien krijgt? Knak. Een soort Pixar wannabe wereldje met een gastje die allemaal onderdeeltjes krijgt, waardoor die groot wordt en... Dat is het enige wat we weten. We don't give a shit. De fout die ze hebben gemaakt is dat de allerbeste game als eerste getoond werd. En dat was ook de enige game waar ik van had, PlayStation 4. Dit kan PlayStation 4. Guerrilla Games heeft
Killzone Shadowfall aangekondigd. Een prequel, zoals het er nu naar uitziet, van de eerdere drie Killzone games. En deze game was... fucking vet. Fucking, ik zat het al net lip-sync. Fucking mooi. Dit zag er echt goed uit. Fucking goed. Dit was echt mooi. Killzone is een first-person shooter reeks, al uitgebracht op PS2 en PS3. Ontwikkeld door Guerrilla Games, dat zit in Amsterdam. Dat was wel grappig hoe die gast dat dan ook alweer aankondigde. Ja. Yes, we are going to take you on a brand new adventure in the Killzone franchise. Yes. En dit wordt inderdaad een brand new adventure. Wat ik qua verhaal jammer vind, is dat het weer een prequel is. Dat is de trend van vandaag de dag. Oh ja, we kunnen geen sequels meer maken. Laten we een fucking prequel maken. Dat terzijde, het ademt wel echt Killzone. Die sfeer. Ja. En het... ja, er wordt gewoon een planeet opgeblazen eigenlijk. De planeet wordt geïnvadeerd door de Hellcast, de enemies uit de Killzone Trilogy. En ja, wat we zagen daadwerkelijk gameplay. En ik had wel echt het gevoel dat dit echt was. Dat dit is hoe de game gaat spelen. Dat dit is hoe de game eruit gaat zien. Het was zo ongelooflijk mooi. Er zat zoveel detail in. Allemaal brokstukjes, mensen die schreeuwen. Inderdaad. De humans zagen er, of die character models zagen er fucking goed uit. Alles bewoog vloeiend. Ja, het was inderdaad een soepel geheel. Het zag er netjes uit. Het ging goed. Er waren wel een aantal punten die ons opvielen in de gameplay. Waar ja. wij van hadden van, wacht eens even, dat komt me heel bekend voor. Far Cry 3. Ik bedoel, het springen van zo'n riegel af en elimineren van en boven. En het klimmen. Het klimanimatie. En het sliden inderdaad. Dat was echt, dat leek heel erg op Far Cry 3. Wat dat betreft heeft Guerrilla denk ik een goede keuze gemaakt om daar zijn inspiratie van aan te halen, want dat is echt een top game. En ik denk ook dat dit de cruciale titel gaat worden voor PlayStation 4. De tweede game die werd getoond was ook meteen een fucking grote teleurstelling, want je kwam op Killzone en dan zit je van holy shit! En toen werd er een auto gezien, dus ik hoopte op iets van Gran Turismo of misschien stiekem een Burnout of een Need for Speed, weet je, iets in die trant. Nee, het was een game genaamd Drive Club. En het enige wat die gast zat te lullen op het podium was, oh ja, je kan weer shit met elkaar delen. En we hebben zoveel vette auto's. En het is zo fucking realistisch. Kijk, je kan de leren bekleding zien op je fucking... Ga naar een fucking showroom. Ja. Serieus. Ja, en dat het is... Het liet grafisch wel zien wat de PlayStation 4 kan. Maar voor de rest... Je zag bijna geen gameplay. En toen we gameplay zagen, dachten we... Nee, dat ging het weer over delen. Ja. Geen gelijke... Echt 3 seconden of zo, 14? Invite you to a game. Oh, dat is leuk. Klik hem zo. En opeens zag er iets heel anders. Liet ze gewoon van bovenaf zijkant zien hoe die game ongeveer ging. Oh, en maps. Fuck. En mensen die je aanspreken. Oh, kijk hoe snel ik reed op dat stukje. Doe het ook. Ja. Weet je. Vervolgens kwam Sucker Punch. Ontwikkelaar Sucker Punch met de nieuwe Infamous game. Infamous is een grote franchise voor de PlayStation 3. 2 delen zijn er al uitgekomen. Het is een soort anti-superhero game is het. De nieuwste heet Second Son. En ik moet zeggen, Incor, ik vond deze game echt lelijk. Ja. En ik moet heel eerlijk zeggen, bij PS3. De voorgaande... Het was, nou oké, laten we dit voorop. Het was niet lelijk. Mm. Maar als je denkt, next generation. Als je het gaat vergelijken met dat we als eerste Killzone zagen, is dit lelijk. Ja, zo simpel. Ja, fucking PS3. Het was niet dat we zoiets hadden van, oh, en het is gewoon weer een superhero game. Deze gast heeft nieuwe powers. Die kan een soort van Nightcrawler uit X-Men-achtig kan die onzichtbaar worden en mensen kapot slaan. Het zag er wel leuk uit, maar ik heb geen Infamous game nog gespeeld. Dus ik word niet echt van PlayStation. Ik weet alleen dat het heel belangrijk is en dat het een goede, goed verkochte serie is. Ja, ik heb ooit de demo ervan gespeeld en het trok me niet aan. En ik zag dit filmpje en ik had ook van, ja, leuk jongens, maar ik heb nu Killzone al gezien, geef me die. Ja, precies. Het zag er gewoon niet goed uit. Vervolgens werd er een puzzelgame getoond. The Witness heette dat. En dat was nou een game waarvan ik dacht, waarom laat je dit in godsnaam zien op een fucking PlayStation 4 persconferentie? Het was een puzzelgame waarin je lijntjes aan elkaar en dat werd geen platformpjes of zo. Het werd niet goed uitgelegd en die gast zat ook weer 3 kwartier te lullen over, oh ja, en we kunnen zo innoverend zijn en de manier hoe je shut the fuck up, laat die fucking game zien. En het was niet boeiend, het was ook weer iets wat op je PS3 kon. Inderdaad. Makkelijk. Ja. En dan denk je, nou, het gaat een beetje bergafwaarts, het moet nou weer wat beter worden qua games. Nee. Als eerste kwam op het podium een gast van Media Molecule, de makers van Little Big Planet, en die kwam met create, share, bullshit en liet poppetjes bewegen met move afstandsbedieningen. Waar ik niet eens van geloof dat het zo werkt. Dit is zo PS3, jongens. Fuck off. Je hebt net die nieuwe controller laten zien. Laat die fucking nieuwe controller zien. Daarna kwam Capcom en die kondigde een engine aan. Nou, fantastisch, een engine. Wat hebben wij daar? Een engine onder de naam Phantaray en daarbij ook
footage van een game, Deep Down. Dat is een werktitel. En die deed me heel erg denken aan Skyrim een beetje. Je was, draken, ridders, ridders, een beetje die lichteffecten ook. En de manier hoe die characters bewogen. En uiteindelijk was het dan ook een battle met een draak. Dat zag er wel op zich goed uit. Het zag er indrukwekkend mooi uit. Ja. Dus qua grafisch wel weer wat voor PlayStation 4. Maar het was in een beperkte ruimte. Het was niet zoals Killzone nogmaals, waarin je echt een hele stad zag. Je zag inderdaad niet een gigantisch mooi overzicht van een veld of bergen. Ja. Ik denk dat dit trouwens Dragon's Dogma 2 wordt. Een andere game van Capcom met draken. Dus ik denk dat dit het gaat worden. Of dat zo is, we zullen het moeten afwachten. Het is nog maar een werktitel. Square Enix kwam ook het podium even op. En bij Capcom hadden we daar ook wel last van. Maar die Square Enix gasten, jongens. Ga gewoon voortaan gewoon geen Japanners meer fucking op het podium zetten. Want wat ze namelijk lieten zien voor de PlayStation 4. Excellent. To Prey. Met heel veel gameplay. Ah nee, het was niet eens gameplay. Flexible. Het was een fucking filmpje. Gemaakt met een of andere studio. Wat mij in dit geval even niks zei. Maar geef mij dan gewoon fucking gameplay. It's a game developer's dream. Het was niet eens over een game. Het was gewoon een filmpje om te laten zien wat ze konden met de PlayStation 4. PlayStation. En dan denk ik, hartstikke leuk, maar jullie hebben dus gewoon niks. Dus ga naar huis. Ja, als ik mijn huiswerk niet heb gemaakt, zegt mijn leraar ook van, ga weg. Dus, en dan is het zo'n groot evenement. En dan show je gewoon niks. En vervolgens kwam er nog een Japanner het podium op met een pakje aan. En toen hadden we dus Dat was de brand manager van Final Fantasy. En toen had ik zoiets van, beter kondig je fucking Final Fantasy 7 aan voor de PlayStation 4. En wat beter zegt hij? Doe je het, bitch. En wat zegt hij? Een remake van Final Fantasy. Wat zegt hij? In 10 seconden, wat zegt hij? Letterlijk 10 seconden zei hij, there will be coming a Final Fantasy game, but we will have to wait for E3. Voor PlayStation 4. Later. Fuck jou. En toen liep hij weg. Hij liep gewoon het podium af. Fuck jou, Square Enix. Fuck jou. Doe het gewoon. Toon je fucking ballen. Je fucking Final Fantasy franchise zit in de fucking put. Het zijn kut games. Het slaat fucking nergens meer op. Ze worden constant alleen maar fucking slechter. Ik bedoel, Final Fantasy 14. What the fuck? Final Fantasy 13. What the fuck? Ze worden alleen maar slechter. Mensen willen die fucking remake. Je hebt nu al een hele fucking generatie overgeslagen. Je hebt ons geteased. Je hebt aan onze fucking tepels getrokken. Je hebt onze ballen geaaid. Fucking do it. Maak fucking Final Fantasy 7 de fucking remake, you fucking bastards. Dat is E3. Net als je een aflevering van je favoriete serie gaat lopen kijken en je ziet 10 seconden en ze zeggen van, hey, weet je wat gaat gebeuren, dit, maar dan zie je de volgende aflevering pas. Burn. Ubisoft, die was er ook nog. Een van de grootste publishers, is een van mijn favorieten geworden de afgelopen paar jaar. Onder andere door de, vind ik, goede Assassin's Creed games. Far Cry, ze maken ook grote misstappen zoals die verschrikkelijke Cut Rabbit games. Maar vorig jaar bij de E3 wisten ze ons allemaal te verrassen met Watch Dogs. Een game waarin je stoplichten kan hacken en eigenlijk alles met je telefoon kan doen wat je in je wildste fantasieën maar kan doen. Ze lieten de game nu weer zien, ditmaal dus bevestigd voor PlayStation 4. En het ziet er nog steeds goed uit, maar er is niks echt verbeterd. Nee. En wat Jim al tegen mij over zei is van, het lijkt een beetje van, dit kan de PlayStation 3 ook nog wel net aan. Ja, ja. En wat je ziet in de game, er worden heel veel acties gedaan om bijvoorbeeld de politie die op je afrijdt tegen te houden. Wat er van die paaltjes ineens uit de grond schieten. En er schiet gelijk bij onze gedachte in van, ja, is het wel zo dynamisch? Misschien staat er om de 10 straten wel hetzelfde paaltje. Het is gewoon scripted. Ik denk dat het allemaal scripted is gewoon. Dat je gewoon in een missie zit en dan kan je kiezen, doe je de stoplichten of doe je de paaltjes. En dan of laat ik vandaag eens even de trein tegenhouden en erop springen. Ja, want over zoveel straten vind ik het toch. Ja, zeg maar, steek je de metro over of steek je gewoon het spoor over en doe je er dan langer over om bij dat punt te komen. Of weet je, het is ik denk niet dat het zo dynamisch is als dat het lijkt allemaal. Ik denk dat het echt allemaal scripted is. En dat het gewoon niet vloeiend. Ik denk ook niet dat het lekker werkt of zo. Dit is de eerste keer dat ik twijfels heb over deze game. En dat is jammer. En dat komt vooral omdat er geen verbetering is getoond. Nee, dus we weten ook nog niet echt een verhaal. We weten niet echt wie het hoofdpersonage is. We weten niet echt wie de grote conspiracy shit is. Ik bedoel, als je het aan mij zou vragen, ik zou bijna denken dat het een soort modern day Assassin's Creed is. Omdat ja, je kan klimmen, je kan mensen hacken. Dat je moet mensen verdedigen of dat de assassins alles hacken. En dat de Templars de organisatie zijn die, weet je, dat kan zomaar. Dus het lijkt voor mij doen iets te veel op Assassin's Creed.
qua opzet, zeg maar, qua basis. En ik zie gewoon nog geen verbetering. We hebben denk ik, of ze hebben niet genoeg laten zien, of ze hebben gewoon, nou, ze hebben praktisch hetzelfde laten zien eigenlijk. Ja, en alleen dan nu, jasje, alleen dan nu in het daglicht en niet ja. In het duister. Ja, een iets andere taak. De grootste verrassing in mijn optiek, het was inderdaad deze persconferentie. Er kwam een ontwikkelaar op het podium die we allemaal kennen van World of Warcraft, StarCraft en Diablo, Blizzard Entertainment. Een ontwikkelaar die ik zelf ontzettend respecteer voor de games die ze hebben gemaakt en nog steeds maken. Ik bedoel, ik ben geen groot, super groot fan van World of Warcraft. Ik heb eventjes gespeeld, maar het zit super goed in elkaar, zeg maar. Het was wel verslavend. Ja. Als je er eenmaal begon, dan zet je ook vast. Jawel, Blizzard is dus een samenwerking aangegaan met Sony. Met Sony om games te gaan releasen op de PlayStation 4, zou je denken. Want wat kondigden ze uiteindelijk aan? Diablo 3 voor PlayStation 3 en 4. Dus ja, echt weer een titel die niet echt voor alleen PlayStation 4 kan doen. Ja, maar ik bedoel sowieso, Diablo 3 is niet de mooiste game die er is. Zelfs voor PS3 standards is Diablo 3 lelijk. En lelijk doe ik zo, omdat het is geen lelijke game, maar het is ook niet extra mooi. Om nou te zeggen, maar op PC's ligt dat toch net wat anders, want dan kan je hem weer op meer computers draaien, ja. Blablabla. Het is leuk dat Blizzard weer naar de console gaat. Ik vind het fantastisch dat Blizzard weer naar de consoles gaat, want dit opent gewoon weer een nieuwe markt. Ik bedoel, Blizzard moet gewoon die StarCraft Ghost actiegame, ze hadden ooit een actiegame in ontwikkeling, StarCraft Ghost, waarin je dan als een soldaat in het StarCraft-universum, zo'n stealth soldier, liep je rond. Die development is uiteindelijk afgekapt. Ik hoop echt dat ze dat soort games gaan maken. Want Blizzard is een fantastische developer. Ze kunnen, denk ik, veel meer games maken dan dat ze nu doen. Ja, ik vond het eerlijk gezegd ook jammer dat ze met een bestaande titel voor PlayStation 4 kwam. En uiteindelijk nog te horen dat Diablo, PlayStation 3 kwam, vond ik helemaal. Diablo 3 is wel de beste keuze. Want ook als je kijkt naar de controls van Diablo 3 en de manier hoe het speelt. En dat je inderdaad ook gewoon met meer mensen tegelijkertijd op één scherm kan spelen. Dat is heel leuk. Ja, de vraag inderdaad nu is, wat de fuck is de meerwaarde van de PS4 versie? Waarom zou ik die game op PS4 moeten halen en niet op PS3? Want en wat wordt het verschil? Ja, wat en waarom op deze persconferentie Diablo 3 aankondigen? Ze hadden net zo goed alleen kunnen zeggen, we zijn mee met Sony en er komt een nieuwe game. Het enige verschil op PS4 is natuurlijk dat je je fucking video's kan sharen. En dat geldt ook voor een andere game die werd bevestigd voor PlayStation 4. Namelijk de nieuwe game van de Halo-ontwikkelaar Bungie. Destiny gaat die heten. Dat wordt een zogenaamde Massive Multiplayer Online First Person Shooter. Ja, een MMO FPS. En de game zelf, laten we dat even vooropstellen. De game zelf deed me zoveel denken aan Halo. Geef ik 100% gelijk in. Het is dat Master Chief te niet, zeg maar. Design, science fiction, de wereld, de muziek weer. Laten we één voorspelling doen. Eén voorspelling, gewoon als schijntje. Ja? Wedden dat er als downloadable content een Master Chief suit in zit. Op dat de PC wel. Kiezen. Op de PC ja, wel. Sony zal het niet toestaan, maar op de PC zal het waarschijnlijk op de PC wel. Ja, en deze game is dus ook bevestigd voor PlayStation 3 en PlayStation 4. What the fuck is dus de meerwaarde van een PS4-versie, behalve dat je gameplay footage kan sharen en liken op Facebook. En je gear kan geven. Delen en helpen. Ja, en die integratie met je friends zal allemaal wat beter zijn op PS4. Maar dat hoeft toch niet te betekenen dat ik daarvoor een nieuwe console moet halen? Ja, het is zo'n conflicting message die je stuurt naar al die gamers. En de persconferentie eindigde uiteindelijk met Holiday 2013 PS4. Dus de PlayStation 4 gaat eind dit jaar uitkomen. De persconferentie zelf werd in Amerika gehouden. We kunnen ervan uitgaan dat Sony erop doelt om een wereldwijde release te doen. Dus dat Azië en Amerika en Europa hem allemaal binnen een maand of misschien 2 maanden, als ze traag zijn, allemaal krijgen. Dus eind dit jaar gaat de PS4 uitkomen. En de vraag is natuurlijk, na wat we van deze persconferentie hebben gezien, of ik hem ga kopen? Ja, ben je excited? Wat vind je ervan? Nee. Voordat ik de persconferentie zag, had ik een beetje, toen ik hem keek, had ik, ja, vet. Oh, nieuwe PlayStation. Kill, oh, vet. Games zag ik. Social media.
En uiteindelijk, ik heb het ding zelf nog niet eens gezien. Dus ik kan helemaal geen orde. Ja, die controller, die vond ik echt vet uitzien. Vond ik echt vet. Maar de negatieve punten die ik nu mogen opzetten tegenover de positieve punten. Sony heeft in principe dezelfde fout gemaakt als Nintendo toen hun de Wii U onthulde. Want er zijn te veel vraagtekens die nog openstaan. Hoe gaat het ding eruit zien? Is toch best wel belangrijk. Het gaat toch in je huiskamer staan of waar je dan ook wil gamen. Hoeveel gigabyte gaat er op dat ding HDD zitten? Hoeveel controllers kunnen erop? Hoe goed zijn die controllers eigenlijk? Er zijn nog te veel onduidelijkheden over. En de belangrijkste... Hoe duur gaat die worden? De prijs. Is het €400? 300? 200? Zal wel niet. Maar hè, dat is toch wel heel erg bepalend voor zo'n release van een console. Wat we nu dus wel weten is... De controller gaat leuk worden eind dit jaar... En E3, die in juni is, E3 is de grootste gamebeurs ter wereld en in juni is hij weer, dan gaan we waarschijnlijk alles te weten komen. Dan zien we hem waarschijnlijk. Ja, dan zien we hem waarschijnlijk, dan gaan we de prijs te weten komen, of in ieder geval een indicatie van. En dan weten we hopelijk ook een release datum wat, denk ik, oktober gaat worden. Ja, en vanaf dat moment zou ik waarschijnlijk ook eens kunnen zeggen of ik hem wel of niet wil halen. Op dit moment heeft Sony niet genoeg kracht... Om te zeggen, PS4 is fucking vet. Het merk is heel sterk. Het merk PlayStation staat gewoon voor kwaliteit. Staat gewoon voor een console, een sterke console. Die al jarenlang gewoon bam aan de top staat. Of je nu wel of niet de Wii mee rekent, is dan weer een discussie apart. Maar het is wel kwaliteit. En met Killzone laten ze zien, de nieuwe Killzone, dat het ook weer kwaliteit biedt. Want die game ziet er fucking vet uit. Alleen moet de rest nu volgen. En ik denk dat de rest wacht op de aankondiging van de nieuwe Xbox. Oftewel de E3. Want dan pas durft een EA, durft Activision met andere titels zoals de nieuwe Call of Duty. Dan pas durven ze, dit is next gen en deze games komen uit voor PS4 en de Xbox 3, Xbox 27, whatever. Dus het wordt echt alleen maar afwachten tot juni, tot die E3. Dan krijgen we alle details te zien. Deze persconferentie... Te lang, te veel gebitch, te veel bullshit over social. Bla bla. En te weinig games alsnog. En te weinig details over de console zelf. Jammer, maar ik ben wel hyped. Ja, zeker. Ik wil wel meer weten. Zeker. PS4, eind dit jaar in de Xbox.